Alright, so more chicken. Smart scope. Nee, die kans nog een man niet. Ja, die is nog een man. Nee, Anja, ne? Warriors. Zet hem op, ja. Dan walken we met donkey vast en dan hebben we nog een volle donkey af. Ja, kom maar niet zien. We zijn wel people. Wel, is voor later. Neem eens later af, want eerst ook. Ik zie nou met die dan. Maar is. Kijk eens, links uit of fout. Waar kom eens goed in? Wat is het nou? Lees even prachtig af. Hé man, dat is jong. Ah, hey, ja, ik zie dat. Dat is nog een jong mannetje daar, man. Dat is een jongen. Zie je man, dat is langs elkaar en hij is een aardig groot mannetje daar.